Eddy van der Hilst, 28 december 1943, Paramaribo. 21 april 2022, Paramaribo. Grootkenner Sranantongo. Edgar, Eddy, Harry Eugène van der Hilst vertrok in 1962 naar Nederland, waar hij afstudeerde als maatschappelijk werker. Vanaf 1967 studeerde hij bij Jan Voorhoeven, hoogleraar Afrikaanse taalkunde, en werd vaste medewerker bij het Sranantongo taalonderzoek. Met Voorhoeven publiceerde hij Sranampanyi, 1974, een verzamelbundel Odo van Johanna Schouten-Elsenhout. Terug in Suriname in 1975 doceerde Van der Hilst maatschappijleer aan het Natuurtechnisch Instituut. Studie van het Sranantongo bleef zijn passie. In 1984 was hij lid van de spellingscommissie Sranang, die een nieuw spellingadvies uitbracht, dat in 1986 officieel werd afgekondigd. Van der Hilst startte op STVS een tv-cursus Sranantongo 1987 en de spellingswedstrijd Sranantongo Dicté 2006. Hij publiceerde de leerboeken Skrif Sranantongo Bung, Lees en Bung toe 1988, De spelling van het Sranang, Hoe en waarom zo 2008 en Tak Sranantongo Bung, De grammatica van het Sranang, deel 1 2013. Hij maakte ook vertalingen van de Bijbel, de Koranversen, proza en poëzie. Van der Hilst was voorzitter van 2009 tot 2013 van Sranang Academia, een organisatie voor het standaardiseren van het Sranantongo. Van de Cement Multinational Argos ontving hij de gelijknamige award in 2018.